We zijn alweer een maand verder. Welkom allemaal. We hebben weer veel te vertellen voor de kerstmaand, de feestdagen die eraan zitten komen. En daar hoort ook een prachtig programma bij. Welkom Monique. Ja, wat heb je voor ons in petto? Ja, het is de laatste maand van het jaar en we hebben nog een paar leuke dingen te doen. En we beginnen natuurlijk weer met de buurtafel, zoals elke maand. Voor mensen die het leuk vinden om samen te eten, nieuwe mensen te leren kennen. Ja, en gewoon gezelligheid bij elkaar zijn. Ja, en misschien ook al een beetje in kerstsfeer? Of, Nou, het is een beetje eerder in de maand, dus het is meer in Sinterklaasfeer. Oh, oké. Als er maar sfeer is. Ja, juist, inderdaad. Voor iedereen welkom. Ja. Maar er is ook nog wel een beetje muziek. Ja, we hebben zeker in december hebben we nog een paar muzikale dingen. Oko, ons klein orkest, die komt naar de Dullaard met de Sunny Coast Big Band, als ik het goed zeg. Oh, ja, die kwam er goed uit. Ja, toch wel. Die komen een heel mooie voorstelling, een show geven eigenlijk. Iedereen is daarbij welkom. Oké, dus dat is gewoon een gezellige avond met plaatselijke muzikanten. Mag niet te missen zijn. Ja, en ook van de muziekschool, die zijn er ook bij. En een beetje een luchtig programma. Ja, met, hartstikke leuk. bekende... Ja, swing en soul is het. Ja, dus dat, lekker. Niet te missen. Ja. Goed voor december. Dan staat er ook nog een trio op de planning. Het Pedano Trio. Dat is klassieke muziek, maar ze spelen ook Franse chansons. Dus dat vinden heel veel mensen altijd heel leuk om naar te komen kijken. Het zijn twee bekende zussen, de Pedano-zusjes. Die zijn al vaak op tv geweest. Dus mensen die een beetje van klassieke muziek houden, die zullen die wel kennen. En met hun pianist erbij. Je ne vais plus pleurer, je ne vais plus parler. Je me cacherai là, à te regarder danser, sourire, à t'écouter chanter puis rire. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton charme. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Nou, echt ook weer een hele fijne avond voor iedereen in principe. Inderdaad. Hè? Jong en oud, allemaal welkom in de Dullaard. Ja hoor. Ook nog iets voor de kindjes op het programma? Nee, in december hebben we hebben het Jeugdcircus Reinhardi. Die komen een show geven. Dat is gelijk met onze kerstbraderie, want we hebben een kerstbraderie in de Dullaard. We hebben ruim 40 kramen. Dus het is een hele drukke bedoeling wordt het, maar wel heel gezellig en sfeervol. En natuurlijk allerlei lekkere dingetjes die je kunt komen eten en drinken. En die middag is er dus ook een voorstelling van Jeugdcircus Reinhardi. Oké, maar dat is echt helemaal in kerstsfeer, een gezellige inloop. Ja. Hoef je geen kaarten voor te bestellen? Nee, zeker niet. En lekker warm, hè? Het is gewoon binnen. Ja. Heel groot voordeel en helemaal in de sfeer. Ja. Maar ik spring eigenlijk al een beetje te ver, want ik zag ook iets van Pimp. Pimp, de theatershow. Wat is Pimp? Ja, Pimp is een theatershow van Milo Berlijn. En Milo die is bekend in de hospitality-wereld. En die maakt eigenlijk een soort grappige voorstelling. Waarbij hij allerlei dingetjes die gebeuren in het leven van de hospitality... gaat hij een beetje uitvergroten. Grappige manier gaat hij dat laten zien. Okay. Waardoor mensen misschien soms denken, oh ja... Ik had iets met... Dat doe je nou! Dat je thuis komt en dat je eigen zegt, hoe was het? Geen kloot aan, maar wist je. Wat zit je haar leuk, zegt Nederlandse vrouwen. Oh, nou, ik had niet echt veel tijd. Wat een ongelooflijk leuk jurkje. Ja, 10. Je gaat het doen, hè? Ik zie het aan je. Of denk jij dat als je dit doet... Ja.
Dan moet je wel even een klein beetje uitleggen, want niet iedereen snapt aan wat is hospitality. Nou ja, alles wat te maken heeft met horeca en zorg en dat soort dingen eigenlijk. Ja, oké. Dus eigenlijk heel veel vanuit dagelijks leven Juist. en herkenbare dingen. Herkenbare situaties, grappige situaties als je er achteraf over terugdenkt. En hij gaat die een beetje uitvergroot laten zien. Dus dat is een heel grappige show is het. Oké, dus dat is echt om te lachen. Ja, Pim, zeker. nou, Ja. die schrijven we erbij. We zijn al een heel eindje, want je vertelde over de kerstbraderie. Ja. Maar daar staat toch nog wel iets voor december op de planning. Ja, we hebben ook nog een hele leuke Ierse band, The Foxes. En die gaan onze theaterzaal omtoveren tot de echte Ierse pub. Dus dat wordt heel gezellig, denk ik, ook als je van Ierse muziek houdt. Ja, maar dat is eigenlijk altijd ook wel een trekker, hè? Want dat swingt, dat is Ja. lekker, Ja. dat vinden mensen echt helemaal... Ja, mensen vinden de Ierse helemaal bands altijd wel heel Ja. leuk. En het is natuurlijk ook wel de tijd van het jaar, een beetje gezelligheid zo. Dus, Ja, maar toch wel opschieten met kaarten bestellen, want dat kan wel eens Altijd, vol zitten. altijd, ja. Oké, nou Ja. mooi. Goed, dus nou, dat is toch echt een heel mooi lijstje voor december. dat was ons decemberlijstje. We gaan er weer van genieten. Ja, nou, Dan- en we hebben nog misschien een kleine tip voor de mensen die nog een leuk kerstcadeautje zoeken. We hebben een leuke kindervoorstelling, Muk, in januari. Dus Tipje van de sluier inderdaad. Ja. Een mooi cadeautje om... nou, het is in ieder geval weer reden genoeg om naar de Dillard te komen. Lekker dicht bij huis, lekker bij ons in Hulst. En dat is een prachtig programma. We zien elkaar volgend jaar weer. ja, En, of misschien nog in december. ja. Maar kan goed, ook in nog. ieder geval fijn dat je weer eventjes toelichting gaf. En geniet van alle mooie programma's. Tot de volgende.